Ja, ik moet natuurlijk daartussen kruipen. Ja, maar ik denk dat het net zo is als lopen. Oké, nou, hij is er helemaal klaar voor. Rotterdam, here we come. Ja, je weet het nooit hè. Rijkswaterstaat 24. Ik denk dat ze iets zoeken. Ik denk dat ze wat kwijt zijn. Ik denk dat ze aan het dreggen zijn of zo. We gaan nu naar Antwerpen. Nou, we zitten op de lek. Kreekraksluis, Gibraltar. Van Maarsen, de Gibraltar. Goedemiddag. We zijn blok ingekomen en we gaan richting Vreeswijk. Tegenlicht op het voetpad op de Kaspoelbrug. En bij de Daphne Schippersbrug, daar zijn werkzaamheden. Daar ga ik voorzichtig passeren over. Ja, oké. Hier komen we bij de brug. Als je hier onder de brug doorgaat, dan kom je op de Vecht. Heel veel schepen kunnen er wel onderdoor. Maar wij niet met de NG Live, maar hier zou je door kunnen steken. Dus een openstaande sluis. En dan kom je op de Vecht terecht. De hoogte is 4 meter. Ja, wij kunnen daar net niet onderdoor. Ja, daarachter zie je een openstaande sluis. Die kant op. Komt de Rijkswaterstaat 70 volgens mij. Ja, de Rijkswaterstaat 70. Ja. Handhaving moet ook hè, op het Amsterdam-Rijnkanaal. Er gebeurt best wel eens dingen. Nou, er is hier wat aan de hand. Geen idee. Iets met een Rijkswaterstaat en een politie. Ja, dat is een beetje tegen de zon in. Ja. Er zal weer wat aan de hand zijn. Ik denk dat ze aan het dreggen zijn of zo. Misschien missen ze iemand. Ja, je weet het nooit hè. Misschien iemand verzopen of een auto kwijt. Hoi. Ja, je weet het nooit. Op zo'n film kan je ze wel zien. Rijkswaterstaat 24. En hier een heel klein politiebootje. Ja, je kan hem bijna niet zien. Ik ook niet met mijn ogen tegen de zon in. Maar het lijkt wel of ze een soort aan het dreggen zijn. Geen idee. Oh ja, ze hebben een kraantje. Ja. Ik denk dat ze iets zoeken. Ik denk dat ze wat kwijt zijn. Ja, nou ja. We gaan het zien. Nou, ik denk dat ze iemand kwijt zijn, Martin, want ze waren aan het dreggen. Ze zijn een beetje aan het vissen met een magneet. Ik zag net een Duitse helm gewoon lopen. Nee, ik kon het niet zien, maar nou ja. We gaan op richting ja. Nou, we zijn bij het kanaaleiland Utrecht. Hier vaart de Aspiration. Daar komt een groot aan.
Reality. Ook weer een nieuwe. Linkerbak. Zwijndrecht. Nou, hier ligt een bootje. Die wordt elke 3 weken verplaatst. Dan mag hij 3 weken blijven liggen. En we zijn hier op de kruising. Bakboord uit. Ga je naar Wijk. En rechtdoor ga je naar Vreeswijk. De Nieuwegeinse brug. En wij gaan naar Vreeswijk. En dan gaan we de Lek af. Nou, dan heb je de Servio, ook van deze club. Ik heb net even naar de waterstand nog gekeken. Het was precies om 2:15 hoog water, dus en tot 10 uur is het laag. Dus tij hebben we voor stroom. En we hebben nog ruimte genoeg onder het schip. Maar vroeger stond hier dat bord, maar dat bord is uit, hè? Ja, het is uit. Ja, daar hebben ze geen mensen meer voor die cijfertjes omdraait, denk ik. Ja, dat is ook nog. Nou ja, we gaan door de sluis. Ja, we gaan nu naar Antwerpen. Dan gaan we lossen. Antwerpen gaan we naar Rotterdam. En dan gaan we daar een vletje doen. Dus dan gaan we in Rotterdam ook weer lossen. Ja, en zo hobbelt het de hele week gewoon door. Dus het is aardig wat kilometers die wij afleggen. Maar we gaan nu eerst de bakboordsluis in. Vroeger had je alleen de 2 stuurboordsluizen. En dat is tegenwoordig is dat de middensluis en de stuurboordsluis. Dan ga je erin. Ja, dat is een grote sluis geworden dit. Vroeger lagen we hier uren te wachten. En dat is niet meer. Weet jij dat nog? Dat je uren ligt te wachten, zet het even in de comments. En zeker in de bietentijd. Dat was niet normaal. Ja. Ja, Dimitri is aan het filmen. It's okay? Yes, it's okay. Thank you. You are welcome, thank you. I go to the back, it's very cold. Okay. Nou, we liggen in de sluis. Er komt er nog eentje bij. En dan gaan we straks de lek op. De lek af. Wel mooi. Nou, we varen de sluis weer uit. Buiten kijken. Eline ligt achter ons.
sluis uit. En dan in de voorhaven gaan we stuurboord uit. En dan gaan we de lek af. Dus hoogwater geweest net. Dat zie je ook hè, aan de sluis. Hoogwater. En dan op naar Rotterdam. En van Rotterdam, nee, op naar Dort. Nou, op naar Dort. En dan varen we in het donker naar Antwerpen. Ja, dat stuk ga ik niet filmen, want dat heb ik al gefilmd. Op de heenweg. Dus dat gaan we niet doen. Hapje eten maken. We drive down to the ocean. You call it Elmore, and we lay out in the sand. And if the sun was shining, I'd cover you with lotion. Talk about the fine things and forget the second hand. Oh Maria, dance a little closer. Close your eyes and don't say anything. Don't believe the sirens on Figueroa. Just listen to Carmelita sing Las Mañanitas, Sweet Maria. Nou, we zitten op de lek. Het zonnetje gaat onder. Ik zal mijn camera even weghalen. Ja, in het donker filmen heb toch geen zin. Nou, mooi. If I had a plane, we'd fly to Costa Rica, land atop a mountain, and look down on the world. And I'd learn to speak Spanish, we'd incognito Rica, and everything would vanish that we didn't want in our world. Oh, Maria. Ja, goedemorgen. We zijn vannacht vroeg hier aangekomen. En we gingen gelijk los. We wachten even tot de arm eraf is. En dan gaan we weer richting Rotterdam. Hiernaast daar ook een zeebootje. En wij gaan dadelijk hier eruit. De bak wordt uit. En dan gaan we richting het kanaal. Oh, mooi. Nou, even wachten tot de pijp eraf kan. Tanks zijn allemaal leeg. Even op een controleur wachten. En dan onze volgende reis is laden in de Botlek. Nou, we gaan vertrekken. Dan kunnen we starten. Motortje weer aan. Hopla. En deze aan. Hopla. Deze aan. Boesterofje aan. En 2. Hopla. Ja, alles doet het. Ja, alles, Ja? alles doet het. Maar Zal ik hem wegvragen? nee, dat doe ik wel, joh. Oh, nou dan moet je dat goed filmen, want als Erik wegvaart, dan gaat hij meestal als een soort flipperkast de haven uit. Ja. En dan iedereen die maakt een bogenbol van Ja. ongeveer 500 meter om de Gibraltar. Ja. Nou, ik heb best wel een beetje varen hoor. Ja, toch wel. Ja. Motor in zijn werk. 1 en 2, hoppatee. Ralph, we can go. That's okay. Oké, nou, hij is er helemaal klaar voor. Rotterdam, here we come. Gaat met die banaan. Ja. Straks wel polder, de Gibraltar. Gibraltar zit er polder over. Dan vertrekken uit de tweede insteekblok en dan gaan we naar het kanaal. Gibraltar, vrij moet in de grond gaan, over. Nee, daar komt mijn kop vooruit.
plaatje. Henny van de Hoef. Hoe heet het? De Zandvlietsluizen Ja, zijn open. En wij gaan hier het kanaal op. Ja, mooi. We zijn bij de Noordlandbrug. Noordland. Hoe heet die brug eigenlijk, Martin? Noordlandbrug. We komen hier Stol tegen, Ludwighaven. Dan hoekje om. En dan verder het kanaal. Ja, hier aan stuurboord staan allemaal mooie wachtpalen. Alleen wij vragen ons eigen af wanneer dat nou eindelijk klaar Ja, is. wanneer we eigenlijk mogen liggen, ja of nee. Ja. Want het is al een tijdje, ziet dat er netjes Er zijn uit. hele mooie wachtpalen. Er loopt ook een weg naartoe. Misschien, misschien dat jij het weet. Zet het even in de comments. Want het zijn wel heel veel lichtplaatsen. 7 palen, 7 rijen Veer- en dan Ja. 4 per paal, denk ik, Ja. te zien. Dus 28 bootjes die er op bij komen. 28 lichtplaatsen. Ja. Ja. Ongelooflijk dat dat nog niet gebruikt wordt. Het ziet er allemaal netjes uit. Ja. Weet jij het? Zet het er even in. Dat zouden wij wel heel leuk vinden. Dat is precies hier op de hoek In de Tarzanbocht. in de Tarzanbocht. Ja, zo noemen ze dat. Oké. Dus de Tarzanbocht. Ja. Nee, een soort Formule 1 hier zo. Er zijn al een aantal containerbootjes Rechtdoor hier gegaan. opgedonderd. Rechtdoor, of ja, of rechtdoor. Ligt eraan hoeveel ze drinken natuurlijk. Nou ja, ik vraag me eigenlijk af, zouden ze dat kanaal door hebben willen trekken hier? Waarheen? Nou ja, rechtdoor of zo, want het is een hele rare bocht. Zie je? Nou nee, dat is die bocht die is wat ruimer gemaakt vanwege als koppelverband in Formatie. lange formatie in flesvaart. Oké. Dan heb je wel een beetje ruimte nodig natuurlijk. Ja. Dat denk ik. Dus, maar weet jij het? Zit er Ja, help ons uit de brand en schrijf er wat onder. Nou, dan gaan we weer even verder tuffen. We zitten halverwege het kanaal. Maar ik moet zeggen, Martin, dit is nog saaier dan het Amsterdam Rijnkanaal, dit stuk, hè? Ja, hier geen ruk aan.
Nee. Het is gewoon, zeker niet als je in je leven dit al 100.000 keer heen en weer ervaren hebt. Ja. Nou ja. We verwachten ook een beetje slecht weer straks. Dus we gaan het meemaken. Kreekeraksluis, Gibraltar. 110 en 44. Jawel, richting Rotterdam. Bakkersluis. Hoe staat hij erbij? Onderweg naar 2 stuks. Ja, oké. Nou, bakboordsluis. Doen we even een beetje kalmpjes aan. Want die is onderweg naar binnen. En dan ga ik eens even een lunchje maken, Martin. Oh, ik word weer getrakteerd op een Cardass special. Nou, nee hoor. Je krijgt Nee. gewoon een broodje. Oh, gewoon een broodje, pleut een paar plakken kaas op en klaar? Zoiets. Oké, nou goed. Ja? Ik vind alles best. Ja. Ja, sorry. Ik heb nog 10 eieren en ik ben aan dieet. En dan heb ik zelf niks meer. Nee, dus ik krijg alleen een broodje restant krijgen. Ja, nou ja, ik had 30 eieren besteld. En daar heb ik er nog 10 van over. We moeten nog een paar dagen. Ja, mijn dieet gaat voor. En ja, de rest van de eieren zijn Ja, zijn dieet gaat voor, Ja. dus de rest van het personeel Nou ja, moet rijden ik hier. moet zeggen dat jij het ook wel kan gebruiken, toch? Ja. Ja, Erik is aan het afvallen en ik ben aan het opvallen. Nou, we gaan de sluis in. Ja. Hè? Moet ik hem daar tussen brakken? Nou, Nee. nu ben ik even in de cameraman. Ja. Nou, dat wordt een vuurdoop voor Erik hoor. Nou, dat is wel- Normaal, de leerling-kapteintjes die beginnen steeds harder te zweten hoe dichter bij de sluis komt. Dus ik ga nu even Eriks voorhoofd filmen. Nou, er zit niks op. Oh, er zit niks op. Nou, dan komt dat goed. Ja, ik moet natuurlijk daar tussen kruipen. Nou ja, gewoon wachten dat hij blijft net zo lang achter. Tot je voorganger stil ligt. Ja. En dan voorzichtig het koppie bakbord er tegenaan en dan lijm ertussen glijden. Ja, daar ben je goed in, hè? Daar ben ik een ster in, weet je dat? Nee, maar als je op die camera's kijkt daar, dan zie je, Uiteraard maak je gebruik. je ziet precies dat je... Uiteraard maak je ook gebruik van je camera's natuurlijk. Ze zitten er, dus waarom niet? Ja. Vroeger was het heel anders. Geen camera's, geen radar. Kijk, nu heb je gewoon moderne navigatie en manoeuvreerbare apparatuur. Nou, wel goed, hè? Ja. Netjes hoor. Ja. Ja, maar ik denk dat het net zo is als lopen. Ja, gewoon weer veel doen en dan is het weer een appeltje eitje. Ja.
Ja, die voorste die is wel heel breed, hè? Ja, dat gaat niet passen. Maar die is 15 meter breed of zo. Die is, ja. Maar ik denk wel meer. Nee, 15 meter gaat te zien op haar. Nog een meter of 10 en daar binnen. Meter, you can take the next. 10 Noord. Ja, voor mij is het oké hoor. Die bekomen die is Stoienportkamer. Oké, dankjewel. Nou, Martin. Ja, Hij ligt vast. hij ligt vast. We zitten ertussen. En nou ja, ik prima toch? In de sluis. Nou, en dan na de sluis gaan we via Tolen de Volkerak op en naar de Volkeraksluis. Je zit weer lekker te knabbelen, hè? Wie hebt het toch gemaakt? Mijn privé... Je bent te lui om je eigen brood te smeren, hè? Oh. Nee, ik zei tegen Martin, ik ga wel even een broodje maken, net voor de sluis. Maar nee, helemaal leuk. De Krekerak. En dan op naar de volgende.